je moet ermee leren leven. En als je ermee leren leven, dan kan je er direct mee omgaan. Maar het is wel zo natuurlijk. Je denkt eigenlijk altijd erom. Dag en nacht. Die gedachten zijn altijd bij jou. Alleen het wordt wel wat vrijer in de omgang. Dan denk ik echt weer van, ik ben de heid van. Hè? Van iemand die het op een verschrikkelijke manier vermoord is. En dan komt het al weer boven. Dat dit gebeuren kon, daar ben ik nog altijd de duivel door. En hoe ga je daarmee om? Ja, dat is moeilijk. Dat is heel moeilijk. Want het is net te griepen. Vaatstra is nog altijd op zoek naar antwoorden. Zou een confrontatie helpen? Ik wil met hem praten. Ik wil met hem praten in de gevangenis, absoluut. Ja, ik wil weten wat er gebeurd is. En dat moet hij me vertellen. Daarom ben ik wel om in eigen zijn. Je wil hem in eigen zin? Ja. Ik wil weten wat er achter die redenbaat zit. Waarom wil je dat weten? Ik vind het een vreselijke man. Ik wil met die man en daarom wil ik met hem praten. Wat denk je wat het met je doet? Nou, dat kan twee kanten op. Je kan heel minimaal wijzen wat er zit. Maar het kan ook wijzen dat er aardig weer te praten. Ja, en dan leidt het gevoel hierover als dat hij minimaal is. Waarom zou je dat een beter gevoel ja? Nou, dat jouwt voor mij persoonlijk, voor de moord op zich, net een beter gevoel. Nee, absoluut niet. Nooit een keer. Maar dan weet ik, als het inderdaad zo is en dat ik denk wat ik weet dat er meer gebeurd is, als dat op papier staat. Dat hij zijn had. Maar zou het je een soort van rest aan? Nee, absoluut niet. Nee, nooit. Dat jouwt me geen rest. Stel je voor je een gesprek met hem, Ja. dat het dan toch oorswezen kan. Hè? Sluit je dat uit? Dat weet ik niet. Ik sluit niks uit. Ik weet het niet. Dat kan ik net van tevoren niet zeggen. Nee. Maar als je bij jezelf naar gaat? Ja, dat is heel anders. De vraag weer van had er een gesprek om, en na het gesprek. Wat ik nog denk, ik moet maar zeggen, dat zijn mijn gedachten. Maar dat leidt dan misschien over. Maar ja, ik ken het van tevoren niet zeggen. Ja, dat leidt over dat het een diefstal of ik neem maar wat is. Of iemand die het woord aantuigt is, ik neem maar wat. Dat leidt over. Maar dit kan het. Nee, hier is geen herstel mogelijk. Absoluut niet. Herstel is er niet.